Van waar is dit loon? Van de boer of van de bank? Of van us? Omdat wij het sjoggen, grien en vlak. Maar hier pinksterblommen, hiensterblommen, boeteblommen. Van us, omdat wij het loon roeken en jerren. De kei en de vogels en de wien. En zo nou en dan een trekker. Van mij is het loon, omdat ik nog weet hoe ik oer het stek hinnen klom. En vielde hoe de veengroen onder mijn leerzers fjerde als ik draafde troch het loon. Naar de kei en dan gauw weer weerom als ik dacht dat ik een bolle zeeg. Van waar is dit loon? Van de miggen, de bijen, de vogels, de kei. Tussen pinksterblom en hiensterblom, piepkroet, surk en boeteblom fretten ze het gerswaai. En hier en daar wat klaver. Ze schilderen het schilderij. Het witte en het zwarte kleuren te maitietsdij. Als op de foto van vroeger. Als to leidest in het hege gers. En zeegst naar de wolken. En dreemdest van wat oors. Omdat alles om die henne altijd hetzelfde wie.